In november wordt het stil boeten. De graaidvogels zijn voort, het vee is op stal, boeren zijn klaar, mensen blijven binnen. Niet in de oors viel die beklemming zo sterk als op de klaai. Het bouwloon onder de zeedik. De rijkdom is van het veld. De ierde is verwurrend daar een zwart-grieze nere vlakte dat wien en slagrein het gemoed gieselje. Geen bos komt te schooljen, geen eeuwig groen gas als treest. Hoe houdt een mens het hier uit? Binnen de dik houden mensen elkaar vast. Boetendiks laten vogels elkaar vrij. Daar is het avontuur. Vogels vliegen voort als het ze net bevalt. Mensen blijven. Zelfs als het net meer hoeft. Zelfs als een goed pensioen de vrijheid jouwt om jouw werkgebied achter jou te laten, maar de leefde voor de schepping jou biedt. Waarom kom je nog? Ja, dit gebied, dat liet mij nooit weer los. Ik ga hier mijn hulsot nog werken, maar het landschap, de sfeer, ja, de eilanden op de horizon en al die vogels met name, dat blijft zo fascinerend voor mij. Ik mat je nou dan hennen en ik mat het weer even proeven en roeken en jaren. Maar nou zitten we hier binnen juist. Ja, en toch, ik vind het nou minstens zo mooi als in de maaitijd. Mooi waar is vanzelf altijd mooi. Maar de jest met zijn kleuren, maar de sfeer, maar al die vogels die je dan boetendieks binnen, die onderwijs binnen van noord naar zuid, of je zelfs overwinteren, dat jou het zoveel extra's. Dat ja, je mat hierheen. Het veld ropt, zei men dan, maar dat is ik letterlijk het geval hier wat boetendieks zo'n keer. Maar je bent taskager, je jij er net bij. Ik ben taskager, ik jij er net bij en toch viel ik mij een onderdeel van. Ik zie naar de vogels en ik bewonder je ze in al hun vormen en tekeningen en kleur en hoe ze leven. Maar ik vind het genoeg. Als taskager viel ik mij heel tevreden. Als Albert Verweda in het Noorderleeg verschijnt, komt de zinnen zuiver vanzelfs van het lucht. Als de rob van een lokvogel wil hij de mensen wel naar het gebied dasjongen, zodat ze massaal beleven kunnen wat hij vielt. Als er linnig is. Litte mensen, maar komen ze bij welkom. Lid ze geniet je van dat moois wat hier al hier is. Want het is vanzelf heel belangrijk dat... Maar stiekem ben je al linnig. Heel stiekem soms wel, ja. Ja. Maar dat kan net. En het is hier meestal rustig. Het zijn de vogels. Misschien ben je net enthousiast genoeg. En dat zou best wezen kunnen. Nou, dan maak ik er nog een schepje op.